De uitspraak die het Hof vandaag doet in deze zaak is een tussenuitspraak. Ik zal de hoofdlijnen van deze uitspraak nu mondeling meedelen. Van de uitspraak zelf is voor de aanwezige pers na afloop van deze zitting een exemplaar beschikbaar. Tijdens de beraadslaging is het Hof tot de vaststelling gekomen dat er nog altijd weinig zicht bestaat op de persoon, op de psyche van de verdachte. De verdachte is weliswaar eerder onderzocht in het PBC, maar ze heeft daar geweigerd mee te werken aan gedragskundig onderzoek en de deskundigen van het PBC hebben de meeste van aan hen gestelde vragen dan ook niet kunnen beantwoorden. Op 17 november heeft de verdachte desgevraagd verklaard nog steeds niet bereid te zijn haar medewerking te verlenen aan gedragskundig onderzoek. Toch wil het Hof de mogelijkheid tot nadere rapportage omtrent de persoon van de verdachte laten onderzoeken. Het onderzoek van het Hof, zeg maar de behandeling van de zaak op zitting, wordt dan ook heropend. De redenen voor deze beslissing zijn de volgende. Het belang van zicht op de persoon speelt in elke strafzaak. Zicht op de persoon is van belang voor vragen over toerekeningsvatbaarheid, recidiverisico's en afdoening. Het belang van zicht op de persoon van de verdachte in juist deze zaak is erg groot te noemen. De verwijten die de verdachte worden gemaakt betreffen immers gedrag dat een uitzonderlijk beroep doet op het voorstellingsvermogen en dat heel veel vragen oproept. Daarnaast is het Hof zich ervan bewust dat het de laatste zogenaamde feitelijke instantie is. Alleen het Hof kan nog feitenonderzoek doen zoals wij dat nu gaan inzetten. Het Hof vindt het dus in deze zaak beslist de moeite waard te proberen meer te weten te komen over de psyche van mevrouw, zelfs als zij ook na vandaag mocht blijven volharden in haar weigering mee te werken aan onderzoek. Het Hof gelast nu dus onderzoek naar, wil voorgelicht worden over de mogelijkheden tot zinvol nader gedragskundig onderzoek. Het Hof noemt in zijn arrest ook de persoon die dat voorlichtend onderzoek moet gaan uitvoeren. Dat betreft mevrouw Dr. Annes van Binsbergen, psycholoog werkzaam bij de Van der Hoeven Kliniek in Utrecht. Het Hof is er ambtshalve mee bekend dat zij deskundig is op het gebied van forensische psychodiagnostiek en dat ze ook ervaring heeft met forensische behandeling van vrouwen die veroordeeld zijn voor feiten die vergelijkbaar zijn met de feiten waarvan mevrouw wordt verdacht. Het Hof geeft de rechtercommissaris opdracht mevrouw van Binsbergen te benoemen door deskundigen. Zij zal de beschikking krijgen over het volledige dossier en zal in de gelegenheid moeten worden gesteld met de verdachte in gesprek te treden. Ook zal zij zich bij het onderzoek eventueel door derden mogen laten bijstaan. De concrete vraag die aan de deskundige wordt gesteld door het Hof is de volgende. Op welke wijze kan, gelet op al het voorgaande, het best onderzoek plaatsvinden naar de geestvermogens van de verdachte voorafgaand aan en ten tijde van de feiten waarvan zij wordt verdacht en naar de omstandigheden waaronder die feiten telkens zouden zijn gepleegd. Tot die omstandigheden rekent het Hof mede de leeftijd van de verdachte in de periode van het te lastig gelegde feiten en de fysieke en psychische toestand van de verdachte in verband met de zwangerschappen en de bevallingen. Tevens zal dit later uit te voeren onderzoek zich dienen te richten op het mogelijk gevaar van recidive en op de factoren die daarbij een rol kunnen spelen. De deskundige wordt verzocht in eerste instantie schriftelijk te rapporteren aan het Hof. Het onderzoek ter zitting van het Hof, deze zitting, wordt nu geschorst en voortgezet op een nader te bepalen datum, binnen 3 maanden, maar niet binnen een maand. Niet valt te verwachten dat het onderzoek van de aangewezen deskundige binnen een maand na vandaag afgerond zal zijn. Dat is de beslissing van het Hof voor vandaag. En hiermee is klaar en sluit ik de zitting.